Zinneski waar en fleurige muziek. En weer alle weken hebben we live artiesten. En je hoort binnen dat Eva Cinema en Aafke Sudesma. En wat ik nog meer al afvregen. Normaal zong je hem in de coverband Boulevard. Maar nou in één keer together vanwege die switch. Ja. Ja. Nou ja, we doen het allebei. Dus, En we hadden het er net met Klassiek ook over. Hoe leuk is het om af en toe ook akoestisch dingen te doen. Hè? Dan zitten we 's avonds te pielen en dan is het zomaar weer laat. Ja. Maar Boulevard is ook te gek. Dus we kunnen gewoon niet kiezen. Het is allemaal leuk. Nee, wat jongen staan op Dock and Beach met Boulevard. Ja. En wat voor nummers zijn van media al gevarieerd leden? Je zit akoestisch? Ja, we doen sowieso elk een eigen nummer. Dus Sidot hebben we een leuk nummer zelf. En we doen samen nog een nummer die houdt vorig jaar met de Christine. De TV draait door. Ja, de nacht. Ja, dat was een heel speciale nacht, hè? Ja, dat was heel gezellig. Want wat hebben hem alle gewonnen dingen in die nacht? Ik had veel best, maar... Ja, het was een drama. Aafke vooral, hè? Bakken volgens mij. Het ging mal. Ja. Nee, maar wij spelen van ballads, maar ook op tempo's. Dus, maar wij vinden het gewoon heel leuk om samen te zingen. En onze stemmen klinken gewoon heel erg mooi samen. En we vinden het leuk. Ja. En hoe lang ben je al bij elkaar met de band Boulevard? Ja, ik zit er 2 jaar bij, maar Eva die... Ja, ik zit er nu bijna 8 jaar bij, denk ik wel. Oké. Nou ja, sinds Aafke er is, heb ik een kleine pauze ingelast. Toen is er nog een kind uitgekomen. Dus toen was ik er even niet. Maar nu toch alweer 2 jaar samen, toch? Ja, we kunnen elkaar 2,5 jaar. Maar je bent langer, hoor. Ja. Ja, een gezellige muzikale klik tussen die beiden. Verder niet. Nou, even net zo'n groot bekje, hè? Nee, en Aafke, toen was de vorige jaar winnares van Lead. Ja. En toen mocht ze naar Lead Internationaal. En dat weer wel heel speciaal even voor mij. Ja, weer heel bijzonder. Dat doe je in Noorwegen en Twarrewurden, dat doe je natuurlijk ook fantastisch. En Omroep Friesland in mei, dus is een hele mooie documentaire, is de Makkerwurden. En die is uitgezonden op Nederland 2, een paar weken lien en op Omroep Friesland. En dat had me hele leuke dingen gebracht. En leuke samenwerking met verschillende mensen. Ja. En het is ook gewoon heel speciaal noemen, West mij optreden haast. Zeker, ja. Maar absoluut, ja, dat is natuurlijk voor mij eerst een verwerking was om dat nummer te scrollen, hoe zijn bandlid Steven Lond. En, maar uiteindelijk, wat ik altijd zei, is ik zong het net maar in verdriet of zei. Hè? Nee. Het is voor mij ook wel een stukje kracht eigenlijk uit dat nummer wij. Ja. Het nummer Meest van Weerden. Ja. Klopt. Ja. En een hele mooie tekst. En hier is dat een soort tijd van om die tekst te scrollen. Ja, die tekst voeken nu dagen. Muziek wie samen kleren, maar de Fries Creole is voor mij wel nee. Ja. Dus dat vind ik lastig, maar uiteindelijk past het denk ik wel van alles het allerbeste bij me. Omdat ik gewoon merk dat het gewoon nog meer oerkomt dan het Engelstalig. Maar Fries Creole vind ik wel lastiger als Engelstalig. Ja, nee, maar dan bloost inderdaad bij die memetaal, dat is het gevoel misschien ja, ik wil het graag beide doen. Ik ga echt de taal weer opnieuw voelen en ik hoor echt van de Friese taal. Daar ben ik wel achter kwam, ja. Nou, ik zou zeggen, een volgende keer nog een keer zo'n mooi nummer schreeuwen en waar wit de leidt er naar op een plank, maar die komt dan het goed is in de juiste uit. Binnen, op het terras of waar dan ook. De simmer strielt uit die radio.